Het lieket van de morgen betiert zo'n mooi idyllisch plaatsje. Al die surfplanken kabbelen door het water in Ljouwert. Maar de zaannemende stand-up paddle is een uitputtende conditieslag. Het van de morgen betiert begint in de Prinsentuin in Ljouwert. Mijl kort 220 kilometer paddelen over de Frieske wetters. In teamverband of solo. Eén deelnemer valt voortdurend op. Olympisch zieler Pieter-Jan Postma. Krekboetende medailles in Londen en dat is zeer. Hij denkt nog na over zijn toekomst. Geen overhaaste beslissingen. Je doet het uit passie, want er moet altijd een heleboel energie tegenaan. Je moet het helemaal willen. En dus dat op dit ogenblik niet. Pieter-Jan had er nog doen deze weken. Hij al om te correct ambassadeur worden is van het Jeugdsportfonds. De meesten paddelen in teamverband, dan hoeg je maar een stukje van de route. Postma docht de hele route solo. Allereerst, dat beziekert er. Ja, ik ga inderdaad nu even twijfelen, maar we gaan het proberen. Ik ga me even voorbereiden, maar ik ga ook het water op. Succes hè? Oké, dank u wel. Hoi. De organisatie is dik tevreden over het aantal deelnemers. Fjouwerlien begon het hier iets en nu leidt het aantal paddelfanaten al 4 boppen de 100. En dat is opvallend, want soms toch je net samen. Het is wel een zwiere tocht. Het werd ik wel zien als de zwierste subrace ter wereld. En ja, ze moet ik wel 2-3 weken bijkomen van deze oorslag. Maar het is, ja, de sfeer is fantastisch. Er is ook een groot internationaal deelnemersveld. Verschillende sporters die het om een speciale reden meedogen, als Mike. Simem had een zwiere vorm van borstkanker en daar zamelt hij nu geld voor in. Is het ook emotioneel? Ik moet zeggen ja. En ik denk als ik de streep haal nog veel erger. Dus dat, ja, het is nu gewoon heel veel spanning. Je wil gewoon de streep halen. Ik zie je daar. Ja. Ja. Vooral de reden waarom, voor je moeder. Reden, ja. De reden, dat is gewoon alles. En we willen gewoon die streep halen. Pieter-Jan en de oren binnen los. Nou sneu is de finish in Ljouwert.